السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. ان آیات کا یہ ترجمہ ہے کہ جب عمران کی ایک عورت نے کہا اے میرے رب جو کچھ بھی میرے van de net gereciteerde versen is als volgt. Als eerste vers 36 van Surah Al-Imran. Toen de vrouw van Imran zeide, ik draag aan u op wat in mijn baarmoeder is, dat het vrij zal zijn om u te dienen. Aanvaard het van mij, gij zijt gewis al horend, al wetend. Surah As-Saffat, vers 103. En toen deze de knapenleeftijd bereikte, zeide hij, o mijn lieve zoon, ik heb in een droom gezien dat ik u heb te offeren. Zie, wat zegt gij daarvan? Deze antwoordde, o mijn vader, doe zoals u beloven is.
gij zult mij, indien Allah het wil, zeker geduldig vinden. Surah Al-Imran, vers 105. En laat er een groep onder u zijn die tot goedheid aanspoort en tot rechtvaardigheid maant en het kwade verbiedt. Deze zijn het die zullen slagen. Surah Tauba, vers 122. Het is de gelovigen niet opgelegd allen tezamen op te trekken. Waarom trekt dan niet van elke groep een deel hunner op, opdat zij in de godsdienst goed onderlegd mogen worden, en opdat zij hun volk, wanneer zij tot hen terugkeren, mogen waarschuwen, zodat zij gered mogen worden. Huzur zegt, dit zijn de versen van Surah Al-Imran, Surah Tauba en Surah As-Safat. Hierin wordt de wens van de moeder, de opvoeding van de kinderen door de ouders en het opwekken van het besef van in de kinderen en daarvoor voorbereiden. Hiernaast de belang van waqf zindagi en verantwoordelijkheden daarvan. En daarnaast nog wat het doel is van al deze opofferingen. Dit zijn de onderwerpen die vermeld zijn in zojuist gereciteerde versen. De eerst gereciteerde vers is vers 36 van Surah Al-Imran. Dit spreekt over de wens van een moeder, over het opgeven en opofferen van de kind voor de zaak van Allah Ta'ala. En het gebed dat Allah Ta'ala deze opoffering accepteert. De tweede vers dat gereciteerd is vers 103 van Surah Safat. Dit spreekt over het voorbereiden van een zoon door een vader voor iedere opoffering voor de zaak van Allah Ta'ala. Dit spreekt ook over het bereid zijn van de zoon allerlei opofferingen voor de zaak van Allah Ta'ala. Hierbij raakt de zoon gebonden aan de wens van Allah Ta'ala door de opvoeding van de vader en is ten alle tijde bereid om iedere opoffering te verrichten voor de zaak van Allah Ta'ala. De zoon geeft aan dat je me altijd bereid zult vinden voor allerlei opofferingen en dat niet alleen, maar ook uiterst geduldig en standvastig daarin. De derde gereciteerde vers is vers 105 van Surah Al-Imran. Dit vers spreekt over een groep mensen die goede daden verspreidt en blijft verspreiden en slechte daden tegenhoudt. Want dit zijn de zaken die iemand dichter bij Allah Ta'ala brengen. Verder heeft Huzur vers 122 van Surah Tauba gereciteerd. Dit spreekt over het feit om onderscheid te kunnen maken tussen goede daden en slechte daden is kennis van de religie noodzakelijk. En wat is de kennis van de religie? Het is Shariat-e-Islami en de heilige Koran. Want Allah Ta'ala zegt, وَرَزِيتُ لَكُمْ إِسْلَامَ دِينًا. In andere woorden, voor jou verdient islam de voorkeur als dien. Dus voor de voorkeur van Allah Ta'ala te verdienen is het belangrijk dat men de kern van islam begrijpt. En wat is het doel van al hetgeen? Het doel is dat je de vernietiging van de wereld kan voorkomen. Dus in deze tijd heeft Allah Ta'ala Jamaat Ahmadiyya via beloofde Messias in leven geroepen om dit onderwerp na te leven. En het is de enige Jamaat waarin wij de
motivatie van de moeders vinden die zelfs voor het geboorte van hun kind hetgeen wat in hun baarmoeder bevindt voor de zaak van Allah Ta'ala opofferen, opgeven. Huzur zegt, je kan heel de wereld rondreizen, maar je zult nergens zulke vrouwen vinden die de motivatie hebben om voor het geboorte van hun kind die voor de zaak van Allah Ta'ala opofferen en zelfs daarvoor gebeden verrichten dat deze opoffering door Allah Ta'ala aanvaard wordt. En Azur zegt, deze motivatie is niet streek- of locatiegebonden. Waar ze op deze aarde dan ook mogen bevinden, deze moeders, ook al zijn ze in Pakistan, Indië, Azië, Afrika, Europa, Amerika, Australië, eilanden, waar ze ook mogen zijn, hebben ze deze motivatie om hun kinderen op te geven voor de zaak van Allah en verrichten gebeden voor aanvaarding. En ze maken nog zich zorgen over het feit dat deze wakf door Khalifatul Masih geaccepteerd wordt. En dit zien we nergens anders dan in Jamaat Ahmadiyya, wat door Allah Ta'ala is geschapen via beloofde Messias en die opereert onder de schaduw van Khilafat. En dit is nog niet alles, want in Jamaat Ahmadiyya vind je ook de vaders die kinderen zodanig hebben opgevoed en opgeleid dat zij in de leeftijd van puberteit naar volwassenheid ten alle tijde bereid zijn om allerlei opofferingen te doen voor de Jamaat en voor de zaak van Allah Ta'ala. En deze kinderen schrijven naar Huzur van de eerste belofte was van mijn ouders en de tweede belofte is de mijne. En u zult me altijd geduldig en standvastig vinden en u kunt me overal in de wereld sturen voor de opofferingen. En ik zal ervoor zorgen dat ik altijd de belofte van blijf nakomen. Dit zijn de mensen die uiterst trouw zijn aan Ummat Muhammadiyya en dit zijn de mensen die recht doen aan hun als lid zijnde van de Ummat van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Door de goede opvoeding van de ouders en het zuivere geweten van de kinderen hebben ze geleerd hoe ze de rechten van Allah Ta'ala en de rechten van de mensen moeten nakomen en deze ook nakomen. En ze zijn gemotiveerd geraakt om de kennis van het religie op te doen en deze ook te praktiseren in hun levens. En hiernaast hebben ze de motivatie om tablighe islam te doen en de mensheid te dienen. Huzur zegt, wees bewust van het feit dat de levende volken en ontwikkelde groepen ervoor zorgen dat deze hartstochten, motivaties en beloftes nooit een stille dood gaan leiden. Om deze motivaties en beloftes vers te houden, zijn ze altijd bezig om ze te herhalen en erover te hebben. En indien in dit kader ergens zwakheden ontstaan, dan zorgen ze ervoor dat er een plan van aanpak en een stappenplan wordt opgesteld waarmee dit weer opgepakt wordt en niet stil gaat vallen. De instelling van het Khilafat heeft de taak om te blijven herinneren voor de opdrachten van Allah Ta'ala, zodat de snelheid van de ontwikkeling van de Jamaat nooit gaat afnemen. En voor de zaak van Allah Ta'ala de groepen een na het ander worden en klaargestoomd,
zodat ze deze taken op zich kunnen nemen. Zoals de lopende irrigatiekanalen ervoor zorgen dat de groenigheid in stand blijft, zo zorgen deze groepen die blijven ontwikkelen ervoor zorgen dat de religieuze groenigheid in stand blijft. Hazur zegt, in landbouw, als er op een stuk land waar gezaaid is, het proces van wateren onderbroken wordt zonder dat het compleet is afgemaakt, zorgt ervoor dat het proces van wateren geen zin heeft gehad en dat het helemaal opnieuw begonnen moet worden. En dat het hiermee eerder afgegeven water en tijd verloren gaan. Zo zien we dat indien niet de juiste mensen en niet voldoende mensen aanwezig zijn voor de opvoedingszaken en tabligh-zaken, dat het proces zeer vertraagd wordt en het behalen van ons doel zeer moeilijk wordt. Dus Allah Ta'ala zegt, in iedere volk en in iedere volk moeten ten alle tijden groepen van mensen klaarstaan die bereid zijn om boodschap van Allah Ta'ala te verspreiden en dat de werkzaamheden en pogingen in dit kader als een stroming blijven voortduren, zodat er geen onderbreking plaatsvindt. Dus hierbij wil ik herinneren dat Hazrat Khalifatul Masih Rabi rahimahullah ta'ala had deze Tehreek-e Waqf Nau in leven geroepen met het doel en hoop en gebed dat de groep van mensen die altijd klaarstaan voor de zaak van Allah Ta'ala steeds blijft aanvullen. En deze stroming zal nooit een onderbreking ondervinden. En de mensen die de literatuur van Jamaat kunnen vertalen, altijd kunnen worden aangeleverd. Zo kunnen ook mensen altijd worden aangeleverd voor het tabligh en tarbiyatwerk. En zo zullen ook groepen worden aangeleverd van de mensen die andere systemen van Jamaat gaan onderhouden en hiermee gaan opereren. Dus we moeten altijd bewust zijn van het feit dat wanneer de ouders hun kind hebben opgegeven voor Waqf Nau, niet van hun verantwoordelijkheden zijn bevrijd. Ongetwijfeld is de motivatie voor het opgeven van hun kind ongekend. Hazur zegt, ieder jaar komen duizenden aanvragen voor het opgeven van Waqf Nau. Maar zodra dit verzoek aanvaard is, nemen de verantwoordelijkheden van de ouders sterk toe. En deze verantwoordelijkheden zijn om hun kinderen voor te bereiden voor dat deze kinderen altijd klaarstaan voor het behalen van hun doel. En wat is dat doel? Het doel is om deze wereld veilig te stellen van de vernietiging. En om dit doel te bereiken ligt allereerst de verantwoordelijkheid bij de ouders. Ouders moeten hun tijd investeren zodat ze goede contacten hebben met hun kind. Ze moeten het goede voorbeeld geven en ze moeten ervoor zorgen dat het kind goede relatie opbouwt met Allah Ta'ala. Ze moeten kinderen bewust maken van het belang van het systeem van de Jamaat. En dat ze bereid zijn voor iedere opoffering te getroosten voor het systeem van Jamaat. En dat ze geen andere prioriteiten en voorkeuren hebben dan het dienen van de Jamaat.
Wanneer de kinderen op zo'n leeftijd zijn dat zij de programma's van Jamaat en Wakfino beginnen deel te nemen, moeten ze het goed in hun achterhoofd hebben en bewust zijn van het feit dat zij hun leven hebben opgeofferd voor de Jamaat en dat zij alleen de Jamaat gaan dienen. Hazur zegt dat het is de verantwoordelijkheid van de ouders dat ze hun kinderen goed inspreken dat het doel van hun leven is om de kennis van religie en dien op te doen. En daarvoor is het belangrijk dat ze naar de leerinstellingen van de Jamaat toegaan die voor de religieuze kennis verzorgen. Huzur zegt dat een overgrote deel van Waqfin en al dient in Jamia Ahmadiyya te worden opgeleid, maar de feiten en de cijfers die ik voor me heb geeft aan dat behalve in Pakistan dit aantal zeer klein is. Met genade van Allah Ta'ala zijn er momenteel 1033 Waqfin en al in opleiding in Jamia Ahmadiyya. En in India ligt dit aantal volgens het rapport op 93. Maar Hazur zegt volgens mij is er een fout in dit rapport. Dus Shoba Wakfino van India dient dit te corrigeren. In Duitsland zijn het er 70, maar dit is het rapport van juli. Dus nu zal het er iets meer dan 80 zijn. Maar dit zijn niet alleen van Duitsland, maar ook van andere Europese landen. In Canada zijn het er 55. Nou zou het iets hebben toegenomen, maar dit omhelst zowel Canada als Amerika. In het Verenigd Koninkrijk ligt het aantal volgens het rapport op 120. En hierbij zijn ook de studenten van andere Europese landen opgenomen. In Ghana ligt het aantal op 12. Dus hoe zegt dit is alleen het aantal van Waqfin die in de nieuwe Jamia die recentelijk is opgesticht. Daar is het aantal van. Vroeger werd alleen een 3-jarige cursus aangeboden voor muallimin, maar recentelijk is een Shahid Jamia opgestart en dit zal voor Murabiaan zorgen voorlopig voor Afrika. In Bangladesh is het 23 en het totaal aantal is 1400 die in Jamia studeren momenteel wereldwijd. Terwijl het totaal aantal van jongens Waqfin rond 28.000. Dus hoe zegt, we moeten boodschap verspreiden in de hele wereld. Niet alleen in Azië of Afrika of Europa of Amerika of Australië. Maar in de hele wereld en niet alleen maar in landen, maar ook in steden. En niet alleen in steden, maar ook in dorpen en kleine streken. En we moeten zelfs de boodschap overbrengen tot alle personen in deze wereld. Hiervoor is een handjevol muballighin niet voldoende. Huzur zegt wanneer de Waqfin kinderen klein zijn, is de blijdschap voor het Waqfin zijn zeer zeker en duidelijk aanwezig. Maar wanneer deze kinderen wat ouder worden, zaakt hun aandacht doordat de ouders niet voor de juiste opvoeding hebben gezorgd en door de wereldlijke vakgebieden en kennissen en door het metgezel van Europese maatschappij en vriendschap
raakt hun aandacht naar andere vakgebieden en onderwerpen en blijft niet gericht op de religieuze kennis. Sommigen zeggen als ze klein zijn dat ze naar Jamia willen, maar wanneer ze de middelbare school hebben afgemaakt, zijn hun gedachten totaal veranderd. Maar er zijn nog altijd kinderen die speciaal zijn en die, waarvan de hersenen zeer scherp zijn en die in een bepaalde gebied of een bepaalde vak hele goede aanleg voor hebben en diepe interesse daarvoor hebben. En deze kinderen moeten hun ook daarop concentreren en daarmee verder gaan. Hier is niks mis mee, maar het overgrote deel, doordat ze andere mensen volgen, kiezen ze voor andere vakken dan voor Jamia. Het overgrote deel van de kinderen heeft geen idee totdat zij de middelbare school afmaken, wat ze eigenlijk willen gaan doen. Het is de taak van de ouders dat zij de kinderen zodanig opvoeden en hun begeleiden dat zij hun aandacht moeten richten op het opdoen van de religieuze kennis. En ouders moeten kinderen ook steeds begeleiden en erop toezien dat zij advies vragen bij Shoba Wakfeno in plaats van dat ze zelf iets maar kiezen. Zoals ik al eerder zei, is een Jamaat Ahmadiyya de enige waarin wij zulke ouders vinden die hun kinderen opgeven voor wakf en vervolgens een zodanige opvoeding verzorgen dat deze kinderen de wakf tot vervulling gaan brengen. Maar we kunnen niet zeggen dat de meeste mensen die hun kinderen in Tehreek Wakfeno opgeven, dat ze ook de opvoeding, ook de juiste opvoeding verzorgen. Dus het is de taak van de ouders om zichzelf te toetsen van hoe goed ze het cadeau wat ze aan Jamaat geven verpakken en decoreren. En hoe goed ze recht doen aan hun verantwoordelijkheden. In westerse landen is het zeer belangrijk dat er een scherpe toezicht is van de ouders op hun kinderen. Maar ook de ouders die bijvoorbeeld in Azië of in Afrika hun kinderen hebben opgegeven voor Wakfeno, dienen goede toezicht te houden op de kinderen en de activiteiten. Zoals zegt, hierbij wil ik aansporen de kinderen die de leeftijd van 12 à 13 jaar hebben bereikt, dat ze gaan nadenken over het doel van hun leven en wat ze in hun leven willen gaan doen. En de kinderen van 15 jaar en hoger moeten zelfs heel goed weten wat hun doel is en wat het doel is van Wakfeno en waar ze voor staan. De verzen die ik net heb gereciteerd, daarin worden niet alleen de ouders of het systeem van de Jamaat of de instellingen aangesproken, maar ook de kinderen worden daarin aangespoord. Wakfeno kinderen moeten beseffen dat hun moeder een wens heeft gehad om hun kind op te geven voor Wakfeno en nederige gebeden daarvoor verricht. En later heeft de vader ook deze wens gehad en de gebeden daarvoor verricht. Dus zij moeten ervoor zorgen dat ze recht doen aan de wens van hun ouders en proberen deze na te komen. En dit kan alleen plaatsvinden als je gedachten, je doen en je handelen
volgens de wens van Allah Ta'ala laat buigen. Hiernaast, alle pogingen en inspanningen die ouders doen voor de opvoeding van hun kinderen, dienen de kinderen hiervoor waardering te hebben richting hun ouders. En dit is een cadeau wat de ouders aan kinderen hebben gegeven om hun op te hebben gegeven voor Tariq Waqf. Dus ze moeten meewerken aan de opvoeding die de ouders verzorgen. En ze moeten recht doen aan de belofte die de ouders hebben gedaan. En deze proberen na te komen en te vervullen. En de belofte die we doen dat de religieuze voorgaat op de wereldlijke. En Waqf dient dit en als eerste na te komen. Verder moeten ze beloven dat ze ten alle tijde bereid zijn om iedere opoffering te verrichten en hierbij geduldig en standvastig zullen blijven. Hoe moeilijk de omstandigheden ook zijn en hoe aantrekkelijk de wereldlijke zaken ook zijn, zal ik trouw blijven en mijn belofte blijven nakomen. Zo zegt, met genade van Allah Ta'ala heeft in deze tijd ruime financiële middelen, maar in de tijd van tweede kalifaatschap is het niet altijd zo geweest. Soms had Jamaat niet voldoende financiële middelen om de periodieke premies en vergoedingen aan de muballighin te betalen, zodat zij in hun levensonderhoud konden zorgen. In zulke tijden hebben we ook gezien in Nabwa en in de jaren 70 en 80 hebben wij deze moeilijkheden ook ondervonden in Afrika. Maar de murabbis en muballighin hebben nooit hun werk stilgelegd of hierdoor laten leiden en ze hebben nooit een woord van klacht gezegd. Zo zegt Waqf moeten een voorbeeld neerzetten voor de rest van de maatschappij en voor de rest van de Jamaat. Dat hoe ze moeten handelen en gedragen, dat ze een voorbeeld zijn voor de rest. Verder zegt Hazur, om onderscheid te kunnen maken tussen goede en slechte daden, is de kennis van religie noodzakelijk. En deze kennis moet worden opgedaan door de heilige Koran en de boeken van de beloofde Messias. En hiermee altijd bezig zijn om de religieuze kennis te vergroten. Ongetwijfeld krijgen de Waqfien een opleiding in religieuze kennis, maar het is niet de bedoeling dat na het afstuderen je kennistoename gelijk stopt. Men dient heel de kennis te blijven vergroten en daarmee te blijven continueren. Zo zegt, het is niet de bedoeling dat degenen die niet in Jamia in opleiding zijn, maar met een andere wereldlijke kennisgebied bezig zijn, dat zij hun religieuze kennis niet hoeven te vergroten, maar zij moeten ook zoveel mogelijk kennis opdoen door de heilige Koran en het lezen van de boeken van de beloofde Messias. Verder zegt Hazur de verantwoordelijkheden het volgende punt is de verantwoordelijkheden van Waqf. En dat is het verspreiden van de boodschap van Allah Ta'ala. En het verspreiden van de boodschap van Allah Ta'ala. Huzur zegt dat sommige Waqfaten naar mij komen met de vraag van wij kunnen geen religieuze kennis opdoen omdat er geen jamia's aanwezig zijn voor de meisjes. Hierop geef ik ze aan dat zij sowieso de boeken van beloofde Messias moeten lezen en
in hun eigen cirkel tabligh werkzaamheden gaan verrichten. Dit zal ertoe leiden dat zij de kennis nodig zullen hebben en dat ze nog meer boeken zullen gaan lezen en zullen gaan graven in de schat van kennis die beloofde Messias voor ons heeft achtergelaten. Tabligh is een veld wat voor iedere wakfinaal open staat en ze moeten eigenlijk daarmee beginnen. En ze moeten tabligh-werkzaamheden verrichten met de gedachte in hun achterhoofd van ik zal niet worden gerustgesteld totdat de hele wereld onder de vlag van profeet Mohammed sallam zich verzamelt. En dit is dat besef en de motivatie waardoor men gericht blijft op het vergroten van de kennis en het verrichten van tabligh-werkzaamheden. Volgende punt. Hazur geeft aan dat iedere wakfinaal moet bewust zijn van het feit dat zij tot de groep horen die de wereld zal veiligstellen van de vernietiging. Hazur zegt, je hebt de kennis en de kans, maar als je de juiste motivatie mist, dan zal het veiligstellen van de wereld van vernietiging zeer moeilijk worden. En zo dient men hiervoor ook gebeden te verrichten. Dit zijn de pijnlijke gebeden die ervoor zullen zorgen dat wij succesvol zijn in het bereiken van ons doel. En we moeten ervoor zorgen dat deze alleen beperkt blijven tot onszelf, maar juist veel uitgebreider zijn, zodat geen mens op deze aarde niet de genade ontloopt die Allah Ta'ala via beloofde Messias aan ons heeft geschonken. En we moeten ons blijven herinneren dat oprechte gebeden zijn onmisbaar voor het behalen van onze doelen. Dus dit zijn de zaken die een wakfinaal of een wakfezindagi in zijn achterhoofd moet houden. En als dat niet het geval is, dan is het maar een titel wat je is het maar een titel van wakfinaal of wakfezindagi wat je draagt. En slechts het behalen van deze titel was nooit het doel geweest en dat was ook niet het doel en wens van de ouders die je hadden opgegeven in Derige Wakfinaal. Dus het is zeer noodzakelijk voor de ouders en voor de kinderen dat ze hun beloften nakomen en hun verantwoordelijkheden gaan nemen. Daarom wil ik jullie aandacht richten op het feit dat voor het verspreiden van boodschap van Allah Ta'ala is de religieuze kennis onmisbaar en deze religieuze kennis kan worden opgedaan bij een instelling wat daarvoor is ingericht. En deze instelling wordt Jamia Ahmadiyya genoemd binnen Jamaat. Zoals ik net heb verteld zijn Jamia Ahmadiyya niet alleen in Pakistan en India, maar ook in Duitsland, Verenigd Koninkrijk, Canada, Indonesië, Ghana, Bangladesh. Tablighwerk is een specialistisch werk en hiervoor zijn nodig die speciaal opgeleid zijn binnen de Jamia Ahmadiyya. En daarom wil ik jullie aansporen om dat er een zo groot mogelijk aantal wakfinaal zich opgeven voor Jamia Ahmadiyya. De feiten en de cijfers die ik al eerder heb gepresenteerd, aan de hand daarvan kunnen we zelfs in verre toekomst niet realiseren dat wij in iedere streek en in iedere dorp een murabbi plaatsen. En zonder dit is een revolutionaire verandering onmogelijk.
Volgens de rapporten die de Shoba heeft ontvangen, is het aantal van jongens en meisjes bij elkaar 25.000 wereldwijd, waarvan 16.988 jongens. En van die jongens zijn 10.687 in Pakistan. Verder in Duitsland zijn 1887 jongens en 1155 meisjes. In het Verenigd Koninkrijk zijn 1857 Wakfineno, waarvan 918 jongens en de rest meisjes. Maar het aantal wat een opleiding volgt in Jamia Ahmadiyya is zowel in Duitsland als in het Verenigd Koninkrijk in verhouding tot het totaal aantal zeer klein. Hierbij zitten nog de Europese studenten, dus die verhouding is eigenlijk nog kleiner. Zo is het aantal van Wakfineno in Jamia Canada heel weinig. In Amerika en Canada zijn er ruim 800 Wakfineno. En als daar inspanning in gestoken wordt, dan kan binnen de komende 2 jaar toename in het aantal Jamia-studenten worden gerealiseerd. Jamia ga je niet alleen voor Murabiaan en Muballighin, maar hiermee worden ook mensen opgeleid die de boeken van de beloofde Messias in verschillende talen gaan vertalen. Deze mensen kunnen specialiseren in verschillende talen nadat zij Jamia Ahmadiyya opleiding hebben afgerond. En degenen die niet naar Jamia gaan, moeten ook de nadruk leggen op het leren van de talen. Zoals het Khalifatul Masih Rabi rahimahullah ta'ala heeft ook aangegeven dat Wakfineno moeten 3 talen kennen. 1 is Urdu, andere is Arabisch en derde is hun eigen taal. Arabisch is belangrijk voor het begrijpen van de Heilige Koran en dit te kunnen vertalen naar andere talen. Zolang je Arabisch niet goed onder de knie hebt, kun je de Heilige Koran niet vertalen. En Urdu heb je nodig voor het lezen van de boeken van de beloofde Messias. De boeken van de beloofde Messias, het commentaar van de op de Heilige Koran, de andere geschriften van de Messias, zijn zulke assets die in deze tijd een belangrijke rol spelen in het veiligstellen van de wereld van vernietiging. En deze zaken hebben een grote schat van kennis van de religie. Dus het leren van Urdu is zeer belangrijk en zonder dit is je talenkennispakket niet compleet. Zoals u zegt, er was een tijd dat wij tekort hadden aan vertalingen. Op zich is daar niet zoveel heel veel aan veranderd. Maar in ieder geval is er een beweging gaande waarbij de Jamia-studenten als hun afstudeerproject verschillende boeken van beloofd op het Khalifatul Masih Sani meekrijgen, die zij in hun talen vertalen. Dus daarmee is een beweging gaande wat ons de vertalingen langzamerhand gaat opleveren. En op zich is de kwaliteit van deze vertalingen ook kwalitatief goed volgens de begeleiders van deze studenten. Naast de mensen van Jamia is er een heel veel vertaalwerk wat nog gedaan moet worden, omdat wij veel literatuur hebben en dat dient vertaald te worden. Dus ik spoor de mensen ook aan die
die niet naar Jamia gaan, zich te specialiseren in talenkennis, zodat zij ook dat vertaalwerk op zich kunnen nemen en ons daarin kunnen helpen. Huzur geeft aan dat sommige mensen klagen over de kwaliteit van Jamia Verenigd Koninkrijk of Jamia Duitsland, omdat de afgestudeerden de Arabische taal niet heel makkelijk kunnen spreken. Huzur zegt, het zijn klachten. Dit is geen Arabische taalopleiding. Dit is een allesomvattende religieuze kennisopleiding. Maar aan de andere kant, als er mensen zijn die goed zijn in een bepaalde taal of een aanleg hebben voor talen en de interesse daarvoor hebben, dan wordt er gekozen om hun te laten specialiseren in een bepaalde taal nadat ze hun Jamia-opleiding hebben afgerond. Dus dit zijn maar verzonnen redenen van de mensen die hun kinderen niet naar Jamia willen sturen. Deze klacht had ik gehoord voornamelijk vanuit Duitsland, Jamaat. Zo zegt dat de jongens die vanuit het Verenigd Koninkrijk of Canada Jamia's zijn afgestudeerd, de ervaring die we met hen hebben gehad bij tabligh-werkzaamheden, dat ze zeer effectief zijn daarin. Zo zegt, je kennis blijf je heel je leven vergroten. En dit soort mensen die met dit soort klachten komen, het is fitna en het is een voorbeeld van hypocrisie. Deze mensen moeten vooral istighfar en toba doen. Zo verder geeft aan dat nog een aantal praktische zaken vanuit Shobha Wakf te bespreken. Zoals Azur al eerder heeft verteld, dat de ouders zich moeten richten op de opvoeding van de kinderen, zodat zij ten alle tijde bewust worden gemaakt van het feit dat zij hun leven hebben opgegeven voor de zaak van Allah Ta'ala en dat zij iedere opoffering bereid moeten zijn voor iedere opoffering voor Jamaat. Verder voor het kiezen van opleidingen moeten de ouders, zowel ouders als kinderen, in contact blijven met Shobha Wakf en om hulp en advies blijven vragen. Huzur zegt, als je vakgebieden of vakken wil kiezen die waar momenteel Jamaat niks aan heeft, dan kun je beter worden bevrijd van je vanggaan. Huzur geeft aan dat voor meisjes wil ik aangeven dat meisjes die vanuit Pakistan naar deze landen zijn gekomen en Urdu spreken, moeten ook Urdu leren lezen. En daarnaast moeten zij de lokale taal ook goed onder de knie hebben. En Arabisch moeten ze goed kennen. En waar Engels een belangrijke rol speelt, in het geval dat Engels de officiële taal is, of dat de taal van het land is, dan is Engels ook zeer belangrijk. En ze moeten zich opgeven voor het doen van vertalingen. Zo zegt, ik heb gezien dat meisjes betere aanleg hebben voor het vertaalwerk. Dus daarom spoor ik zoveel mogelijk hiervoor naar voren te komen. Zo kunnen meisjes zich ook als artsen en leraressen opgeven. Dit geldt trouwens ook voor de jongens. De maats moeten minimaal 2 keer per jaar forums houden voor Waqf en Waqf om vervolgstudieadviezen te verzorgen en toezicht te houden waar Waqf mee bezig zijn.
Zowel Vernal geeft ook aan dat sommige mensen, nadat zij de correspondentienummer of de Hawala-nummer hebben ontvangen, niks meer van zich laten horen. En na 8 of 10 jaar, wanneer de Shoba zoiets heeft van ja, als je niks van je laat horen, dan wordt je wakf geannuleerd, dan beginnen ze te klagen. Dus de bedoeling is dat je goede contacten onderhoudt, zowel met de lokale jamaat als hier met Marcus. Verder heb je de syllabussen tot 21 jaar. De bedoeling is dat de wakfien deze tot zich nemen en in dat kader de toetsen die gehouden worden, dat ze daar ook aan deelnemen. En de wakfien die deze leeftijd zijn, dienen commentaar van de Heilige Koran te lezen en de boeken van de beloofde Messias dienen ze te lezen. Hiernaast nog luisteren naar de vrijdagpreken en toespraken. Zoveel mogelijk hiernaar luisteren en ook het rapport sturen hiervan. Zoals zegt, sommige secretarissen wakf zijn ook niet actief en dit jaar worden verkiezingen gehouden. Dus bij het resultaat van de verkiezingen moet ook aangegeven worden dat of de persoon actief is die voor secretaris wakf verkozen wordt. En als dat niet het geval is, dan wordt er niet voor hem gekozen. Wat syllabussen betreft is het de bedoeling dat secretaris, talim, terbiyat en wakf gaan samenwerken en dat deze syllabussen bij elkaar gebracht worden en dat de wakfien, en dit is ook de taak van Omara en Sadraan om daarvoor acties uit te zetten, dat wakfien niet alleen eigen syllabus volgen, maar ook die van Khuddam en Atfal en daarbij volgen. Dus dat wakfien ook de syllabus van Khuddam en Atfal tot zich nemen, naast hun eigen syllabus. Verder zegt Hazur dat die syllabussen moeten ook vertaald worden in eigen talen en gepubliceerd worden. Jamaat Zweden heeft het in Zweeds gepubliceerd en in Frans dient Jamaat Mauritius inspanningen te verrichten. Hazur heeft hun aangespoord om dat te vertalen en het rapport gelijk te sturen wie dat kan vertalen en binnen 2 maanden moet de vertaling en publicering gerealiseerd zijn. Iedere wakf die dagelijks 1 à 2 bladzijden van een religieuze boek te lezen. Het liefst de boeken van beloofde Messias. En hiernaast moeten ze de vrijdagpreken van Hazur met regelmaat beluisteren. Hazur zegt, ik heb een steekproef genomen in een klas van het Verenigd Koninkrijk. En hieruit bleek dat er maar 10% van de regelmatig naar vrijdagpreken van Hazur luistert. Hiervoor is aandacht benodigd vanuit de Shoba, vanuit de ouders en vanuit wakfien. Shoba dient ook interactieve programma's op voor de wakfien, zodat het interessant wordt. In ieder land dient een onderzoek plaats te vinden om te achterhalen welke benodigdheden dat Jamaat heeft voor de komende 10 jaar. Dus hoeveel moballerien hebben ze nodig, hoeveel artsen, hoeveel leraren en hoeveel vertalers hebben ze nodig. En indien andere specialisten hebben ze nodig, dan moeten ze dat aangeven. Binnen 3 à 4 maanden moet hiervan het rapport worden opgestuurd naar Marcus. Sommige mensen willen in politie gaan of in andere forces of in business. Dit mag, maar dan moeten ze dat aangeven bij Marcus en dan worden ze gevrijwaard van hun wakf.
In ieder land dient een studieadviescomité aanwezig te zijn. Die dient de wakfien in de gaten te houden en het rapporten naar Marcus te sturen. En indien men interesse heeft in bepaalde vakgebieden, dan moet dat gerapporteerd worden naar Marcus en Marcus beslist op welke voorwaarden de toestemming hiervoor kan worden verleend. Hiernaast de wakfien die 18-jarige leeftijd bereiken, dienen opnieuw hun belofte te herschrijven en naar Hazur sturen dat zij nog wakfien willen blijven. Momenteel wordt een tijdschrift voor wakfien jongens Ismail gepubliceerd en voor wakfatin Mariam gepubliceerd. Dit dient ook in Duits en Frans te worden vertaald. Indien er wakfien zijn die artikels kunnen schrijven, dan kan in Duitsland en in Frankrijk eigen tijdschriften worden gepubliceerd. Maar indien dat niet het geval is, kunnen deze tijdschriften kunnen vanuit Marcus worden verkregen, kunnen worden vertaald en gepubliceerd en verspreid in eigen landen. En dit is de verantwoordelijkheid van de Jamaat zelf, van Duitsland en Frankrijk. Mogen Allah alle ouders de juiste opvoeding mogen alle ouders in staat stellen om de juiste opvoeding te verzorgen van hun wakfien kinderen. En mogen alle kinderen in staat stellen om de belofte van hun ouders na te komen en die te vervullen. Amen. बच्चों को भी अपने माँ बाप और अपने अहदों को पूरा करने की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। अल्लाह ताला इनको तौफीक भी अता फरमाए और वो हकीकत में उस गिरोह में शामिल हो जाएं जिनका काम सिर्फ और सिर्फ दीन की इशाअत होता है। अल्लाह ताला इनको तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.